Goeiedag. Hoi. Wat heb je het mooi varrelkoor. Dus? Wat heb je het goed varrelkoor. Ik U verstaat het niet? Nee? Waar komt u vandaan? uit Balk. Zo, Uit Balk. uit Balk. Ja. En wij zijn lekker aan het genieten. Ja. Nou, met dit weer is het ook zo, hè? Ja, ja. Ja. Dat is wel lekker. Ja. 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 Maar u komt uit Balk? Wij komen uit Balk, ja. En wij hebben gewerkt tussen Zwolle en Deventer in. Maar mijn kinderen wonen hier. En mijn kleinkinderen. En toen zijn wij ook hier naartoe gegaan. Ja. Hebben we dit bootje gebouwd van 20. Gebouwd. Zelf gebouwd. Ja. Ik vind dat leuk. En heeft u er ook wat mee? Ja, ik vind dat wel lekker. Zo op het water. Heerlijk toch? Ja. Dan zit je maar thuis. Ja. Want u bent beide uit het werk? Ja. Wij hebben Horeca gedaan. in de horeca gewerkt, 7 dagen in de week. Tot 's nachts. En nou gaan we genieten. Ik kon nog met de fut, dus het was wel wennen in het begin, maar het lukt nou aardig hoor. Ja, was het wennen? Ja, 7 dagen in de week werken En dan in één keer niks. En in één keer niks, dat is moeilijk hoor. Dat Want is had u moeilijk. zelf een hotelrestaurant? Nee, we waren zet op een restaurant. Een groot restaurant. En dan met een grote camping ernaast. En alle organisatie op die camping deden wij ook. En de nodige activiteiten in het restaurant natuurlijk. Ja. Het was druk leven. Ja, echt. Dus u ziet de kinderen nu meer dan toen? Ja. Nou, mijn dochter en mijn zoon werkten ook mee daar. Dus die hadden een grote caravan op de camping. Dus die zag ik toch alle dagen wel hoor. Jawel, jawel. Maar die werkten zaterdag met die grote feesten en dergelijke. Toen stonden ze ook achter de bar en te helpen. Ja. Nee, leuk gezinsleven. En nu nog. Ja. En heeft u nu al wat gevangen? Ja. 3 heb ik er gevangen. Al. Ja, al. En hoe lang liggen jullie hier al? Nou, niet zo half heel uurtje? lang. Ja, Half uurtje. 3 kwartier. Ja, hooguit. Ja, niet langer. Ik zit nog maar net te vissen. Geniet ervan. Ja, gaan we Doen doen. we wel. Ja, gaan we doen.